In deze video bezoeken wij een ware tijdscapsule. Een verlaten huis waarvan de eigenaar roofvogels hield. Van de opgezette dieren tot aan tientallen grote hokken voor roofvogels, alles is nog aanwezig. Maar waarom staat het zo bij? En zelfs de stroom werkte nog. Kom daar allemaal achter in deze video. Welkom mensen, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. En we zijn nu in een verlaten huis ergens in Duitsland. En dit is absurd. Pepijn is alvast binnen, maar alles staat hier nog. Alles werkt hier nog. Sleutels hangen er zelfs nog. En zelfs het licht en alles werkt hier nog. Het is een verlaten huisje van een... hoe noem je dat alweer? Een hunter? Een jager. Precies, ik kwam even het Nederlands woord. Een jager. Dus laten we nu kijken. En Pepijn heeft het licht alvast aangemaakt. Kijk. Oh, hier, schedeltjes. Ja, ja. Maar kijk dit. Nou, we hebben onze tas even hier neergelegd alvast. Maar kijk dit. Hier, zelfs dit is ook van een dier. Hier ook. Oh. En kijk de woonkamer. Zo. Je zou toch gewoon denken dat ik gewoon... Ja, hier weer kan wonen, ja. Alles heeft met dieren te maken. Ja. Hier ook. Een alligator. Al die borden staan er nog. Nou, tv staat er nog. Grote kans dat die het ook nog zelfs doet, maar gezien de stroom er is. Misschien dat we straks nog even proberen. Maar we even rustig hier kijken. Kijk. De planten zijn al helemaal dood, zoals je ziet. Maar hier ook, kijk, al die dieren. Oh, hier zelfs in de kasten nog meer. Kijk dan. Echt heel mooi. Ja, hè? Heel bijzonder. Nou, ik doe wel weer netjes dicht natuurlijk. Dan ben ik benieuwd wat hier nog meer zit. Zelfs de sleutels zitten nog gewoon in de juiste kastjes, hè? Absurd. Ik vind het Hawaii mooi. Ja, hè? Hier is de administratie. Ook alles over dieren. Allerlei boeken. Eens kijken, wat staat hierin dan? Kijk. Oh. Alles over deze vogels. Valken. Heel vet. Ja. Oh, hier ook. Zelfs de lampenkap. Dieren te maken.
En je weet dat dit een hele, hele toffe locatie is. Als Pepijn de camera pakt en foto's maakt. Als ik met jouw camera op de loop ga. Ja, precies dat, hè? Ja. Bijzonder, hè, Pepijn? Ja, mooi hè. Ook zeggen wij. Aangezien de stroom nog werkt, even kijken of tv werkt, hè? Tuurlijk. Net als die huis bij de bakkerij, hè? Ja. Ken je niet? Linkje bovenin, check hem sowieso. Doet hij het? Ik zie het. Absurd, toch? Dat zijn nog leuke films. We konden die film meenemen van onze vorige locatie. Oh. Sop, sop. Ja, sop. Nou, Hij doet het in ieder geval wel. hij doet het wel, ja. Gek huis. Mooi hè. Nou, we hebben licht weer even uitgemaakt, want natuurlijk niet gezien worden. Dan gaan we deze kant even heen. De badkamer. Ja. Ik mis jouw groothoeklens. Ja. Het is net iets dinges, hè? Vooral die kamer daar. Ja. Ik wil als laatst nog wel even maken. Ja, maar dan zeg ik pak gewoon wat. Uh-huh. En dan pak jij zo meteen maar even met de groothoek. De resterende, hè? Ja, ik maak meer andere shots dan jij doet. Dus. Ja, helemaal goed. Gelijk zo'n bowlingpiece, man. Moet je gewend zijn. Je moet hem aan blijven kijken. Krukje. Ja. Oh. Werkkamer. Ja. Potjes. Oh, een typemachine. Doet hij nog? Hier staat ook weer iets, maar het is gewoon hout toch volgens mij of zo. Niet van een dier als ik denk. Zo zie bedoel ik. Geen idee wat in de laadjes nog is. Oh. Ogen. Oké. Nee, rekenmachine, die is nog aan. Oude stempel. Dingetjes, niks. Informatie. Und dossiers. Zeitungen. Ik weet niet wat dat betekent. Door het doorzoeken van de oude dossiers die we hier hebben gevonden, zoals de bedrijfsnaam, hebben we kunnen achterhalen dat de eigenaar een bedrijf runde dat zich voornamelijk richtte op roofvogels. Hij verkocht een breed scala aan accessoires die verband hielden met roofvogels, evenals de vogels zelf. Later in de video zullen we laten zien waar hij zijn roofvogels precies hield. Hij was een echte liefhebber van roofvogels en won daarmee ook vele prijzen. Zijn passie ervoor bracht hem regelmatig in de schijnwerpers, waarbij hij vaak te vinden was in kranten en magazines. Jas hangt er ook nog, petjes. Oh, de kast om alles schoonmaakmiddelen te bewaren.
handig. Je ook. Zijn bril nog. Biertjes en dingetjes. Schoenen. Het is echt onaangeroerd. Heel vet. Oh, ik heb bijna nog licht aangelaten. Slaapkamer. Kijk dan. Nou, hier zie je duidelijk het verschil met heel veel andere locaties. Dat hier echt niks getrest is, hè? We hebben hier nog een kast. Laten we hier even kijken. Ik denk dat het ook wel vol zit. Oh. Documenten. En boeken. Je moet zo beneden kijken. Beneden. Ja. De kelder bedoel je? Ja? Kun je zien dat hij daar zelf vogels hield en Oh, echt, dat ja? soort dingen. Ja, in de vriezer ligt nog een eendagskuikentje en zo. Ja, ja? Sick. Gaan we eens even kijken. Hier ook. Wat is dit? Alles Sprakenburg. Schelpen. Nee, allemaal foto's hier nog. Alle negatieven zitten hierin. Hier stapels van. Kijk. Het zit allemaal hierin. Vol met negatieven. Zie? Sick. Allemaal van vogels. Dieren ook. Tenminste, deze is van vogels. Maar... heel bijzonder. Dan doen we dicht. Netjes weer dicht. Zo. Zet je nou nog een bovenverdieping op? Weet ik eigenlijk niet. Daar heb je nog wel een deur. Die gaan de Dat is buiten de voordeur. Oh, de voordeur. Dan heb ik niks gezegd. Dit is inderdaad. Oh. Een vriezer inderdaad. Nou hier. Ik weet niet of je goed kunnen zien. Ik zal even het donkerder zetten. Zie je die spinnenwebben hier allemaal hangen? Ja. Oh. Er zit inderdaad gewoon nog een kuikentje in daar, joh. Hij is nog wel aan. Oh. Zo. Absurd dit. Bijzondere locatie, hoor. Hier. Helemaal vol. Met stof, joh. Spinnenweb, ik kan niet lopen. Ik krijg alles in mijn haar. ...2020. Ja. Moet eigenlijk een capuchon of zo op. Nee, ik buk wel. Maar kijk dit. Kijk die veren ook. Zo. Hele sterke geur is hier. Ik weet niet wat voor geur het is. Hokken. Oeh. Nou, er zijn nog genoeg dieren hier. Spinnen. Oh. Oeh, bah. Oh, een sauna. Oeh, vet.
Oké, je hebt gewoon zijn sauna hier. Hier bezig met de dieren. Nou, even we toch wachten. Misschien, ik weet niet hoe het werk gaat om dieren op te zetten of wat dan ook. Maar misschien heb je even een periode dat je moet wachten. Kan die even lekker de sauna in ondertussen. Stenen zijn er nog. Ja, ik wil niet inlopen, want kan het denk ik wel zien op beeld of niet. Allemaal spinnenwebben ervoor. Er is lang niemand binnen geweest. Maar heel vet. Dit had ik niet verwacht. Hier ook. Je hebt allemaal dieren in daar. Ja, gelukkig zitten geen dieren meer in, hè? Dat was zielig wezen. Maar dit is wel heel nice. Hier, nog weer negatieven. Tuinstoelen, nieuw in doos. Er zaten wel grote vogels in. Ik krijg al die spinnenwebben op mij. Shit. Auw. Ik sla mezelf. Kleding. Oh, hier hebben we nog meer. Adelaar. Je kan zien dat hij gek op zijn vogels is. Voornamelijk vogels volgens mij. Ja, het hele huis zit onder de... Hier, nog meer negatieve. Dat is echt absurd. Ja, zoals ik zei, ik weet dus dat nieuwbouwwijk hier is. Dat daarom hier plaatsen gemaakt worden voor nieuwe huizen. Maar waar zijn de eigenaars gebleven? Want ja, meestal word je uitgekocht dan of wat dan ook. En neem je natuurlijk al je spullen wel mee. Maar dat is hier niet het geval. En voordat de nieuwbouw kwam, was het al verlaten. Dus ik ben benieuwd. Mocht ik het weten, ga je natuurlijk horen of jullie hebben het al gehoord. De voormalige eigenaar had hier enkele hokken voor zijn roofvogels. We kwamen erachter dat hij roofvogels ook exporteerde. Dit is nog maar een klein scala aan hokken wat hij heeft. Later in de video ga je zien hoe enorm het is. Wat hebben we hier nog dan? Hier staat ook een lampje. Oh, hier hebben dus ook vogels gezeten. Komt die ook hier? Komt daarin. Heel sick hoe ze het gemaakt hebben hoor. Dan hebben we deze kant nog. Oh. Oké, hier hebben we ook dieren gezeten. Vogels of wat anders? Weet het niet echt hoog, ik weet het niet. Als jullie een idee hebben voor dier hier zal gezeten hebben, laat het weten. Bijzonder. We zijn naar buiten gegaan. Via hier schuurtje binnen gegaan. Als jullie denken, waarom laten we de buitenkant niet zien? Nou, we willen deze locatie echt zo goed mogelijk beschermen. Omdat hier zoveel waardevolle spullen zitten. Al die dieren, servies, van alles. Dat we natuurlijk heel houden. Maar we zijn nu in de schuur en die is bomvol. Bomvol met... Kijk, dit is nog niks. Maar hier, die kooien gaan op helemaal door. Kijk. Hij loopt gewoon helemaal door. Alle kanten. Kijk. Allemaal beesten. Niet één, maar gewoon echt fucking veel. Kijk. Hier moet je eens... Oh, ik kan het zeggen. Die moet je eens open doen. Welke? Deze? Ja. Ik denk dat daar de gieren hebben gezeten. De gieren, ja? Hok. Oh ja, die is wel heel groot, ja. Helemaal nagemaakt, hè. Natuur. Heel vet.
wil alleen maar zeggen dat hij goed is voor geweest voor zijn beest. Absoluut. Nee, dan. Wat zit daar nog? Huh? Er staat hier in 2 hokken. Dit was niet Oh, echt zo kunnen gaan terug. natuurlijk. Maar sick hè dit? Dit is echt mooi hoor. Ja. Maar hij was in ieder geval wel goed voor zijn beesten. Dat sowieso, ja. Wow. Ziek. Oh, dit is echt groot. Die ernaast is nog een slag groter. Ja, ja. Broednest. Hier, die is nog net iets groter. Wow. Zal hij alleen vogels hier gehouden hebben dan? Ja. Nee. Wat denk jij dan? Een knaagdier? Ja man, ik denk dat dit voor zijn schildpad was. Ja, misschien wel toch? Dat is ook wel leuk erbij, een beetje afwisseling. Dit zijn geen kippenkooitjes of zo, nee. Nee, het is geen KFC-handel. Oh, sorry man. En ook die Fokadaris, denk ik. Als je iets gezien dat je stond, ik had. Het is niet erg, maar ik was aan het filmen. Ik denk, als jij gewoon vooruit loopt, is niks aan de hand. Maar ja, toen scheen je de lamp recht op mij, toen zag ik niks meer. Zoals jullie zagen was het geen kleine onderneming wat deze meneer had. Hij was al op leeftijd en is helaas overleden. Het huis bevindt zich in een gebied met beschermde natuur en bossen. Maar zoals eerder vermeld is er al nieuwbouw rondom de bossen. Vanwege de beschermde status van het natuurgebied is het niet toegestaan om zomaar gebouwen te slopen. Dit betekent dat het huis voorlopig nog blijft staan. Maar voor hoe lang? Want we hebben toekomstige bouwplannen ontdekt. Ah, zo. Dat was het dan alweer. Hè? Voor het einde. Ja. Voor de sfeer, of niet? Het staat je wel. Wel heel toepasselijk. Ja, vind ik wel, hè? Nee, ja. Ja, dat is een hele bijzondere locatie, ja. Ik had dit niet verwacht, moet ik zeggen, eerlijk gezegd. Ik had wel een vette locatie, maar dit niet. Ja, we dachten eerst dat we verkeerd stonden, dus dat zegt al Ja, heel veel. precies. Hier alles nog staan. Nou, we hopen natuurlijk dat het lang zo blijft. Ja, we hopen dat jullie van genoten hebben, ja. En vergeet natuurlijk niet te liken, te abonneren. Moeten we nog iets doen? Als ze het kunnen missen, kunnen ze ons supporten, hè? Ja, dat zeker. Dat kunnen ze ook zeker doen. Op de website, YouTube zelf, overal is het mogelijk. Ik Zeker. kan zeggen, merch, dat soort dingen. Dus Ja, ja. Ja, maar zeker. komt allemaal wel goed. Ja. Wij gaan verder. Ja, hè? Bijna. Voel je je ongemakkelijk? Ja. Nou, dan is het goed. Dan kunnen we verder. kunnen we verder, Oké, ja. dat is het einde. Bedankt. Joe! Dat zegt helemaal niks zo die camera boven op je smol en dat je gewoon in het niks zit te praten, zeg maar.